Learn Dutch. NT2 Nederlands leren. Ik ben zeer tevreden vandaag. In het Nederlands, ik ben zeer tevreden vandaag. Dat betekent in het Engels, I am very satisfied today. Ik ben zeer tevreden vandaag. Laten we het herhalen. Ik ben zeer tevreden vandaag. Er zijn geen gedragsproblemen. The meaning of er zijn geen gedragsproblemen in English. There are no behavioral problems. Let's repeat it again. Er zijn geen gedragsproblemen. There are no behavioral problems. Laten we andere zin kijken in het Engels en in het Nederlands. Ik sla je nummer zo op. Opslaan, to save. Dit is separatieve werkwoord. Scheidbare werkwoord. Dat betekent opslaan. To save in English. I will save your number right away, right now. Ik sla je nummer zo op. Zo, right away, right now. So. Learn Dutch, Nederlands leren. Vliegen kunnen vliegen. Eerste vliegen is of zijn dieren. Tweede vliegen is werkwoord. In het Engels flies can fly. Vliegen kunnen vliegen. Flies can fly. Nederlands leren. U bent aangenomen. Aangenomen. Accepted to job. Accepted to work. Applied. U bent aangenomen. You have been hired. In English, you have been hired. In Dutch, u bent aangenomen. Of je kan het zeggen, jij bent aangenomen. Kijk om je heen. Kijk om je heen. Heen. Look around you. Kijk om je heen. Look around you. Nederlands leren. Learn Dutch. In het les we gaan sommige zinnen, handige zinnen, in het Nederlands en in het Engels. Wij zijn tevreden met het resultaat. Wij zijn tevreden met het resultaat. The meaning of wij zijn tevreden met het resultaat in English, we are satisfied with the result. Resultaat, result. Tevreden zijn. Being satisfied. If you like this channel or this lesson, you can give your like or your comment or being to subscribe for this channel. Het vliegtuig vliegt erg snel. Het vliegtuig, the plane, vliegt, flies, erg, very, snel, fast. Learn Dutch with me. Ik heb haar een keer gezien. Ik heb haar een keer
gezien. Ik heb, I have. Gezien, zien. Haar, her. Eén keer, once, one time. Ik heb haar 1 keer gezien. Laten we herhalen. In het Nederlands, de vogels vliegen om de boom heen. De vogels vliegen om de boom heen. De vogels, the birds, vliegen, fly. Heen, around, om de boom, around the tree. Ik ben wat onrustig. Ik ben wat onrustig. Wat betekent beetje. Ik ben wat onrustig. I am feeling a little restless. Ik ben wat onrustig. I'm feeling a little restless. Let's learn Dutch. Ik wil dat jullie mij volgen. Ik wil dat. I want that. Jullie, you, mij volgen. To follow me. I want you to follow me. Ik wil dat jullie mij volgen. Yes, everyone, please do not forget to subscribe for this channel, and I hope that you learn Dutch with English perfectly by this channel. Ik heb gewerkt. Ik heb gewerkt. Dat betekent in het Engels I have worked there. I have gewerkt, worked, there. Laten we nog een keer herhalen. Ik heb gewerkt. I have worked there. Ik ga even liggen. Ik ga even een beetje liggen. Of je kan het zeggen, ik ga even liggen. Dat betekent in het Engels, I am going to lie down for a while. I am going to. Ik ga even. A while. Liggen. Lie down. Jullie morgen me volgen. Jullie mogen. Ik denk dat de eerste, ik zeg morgen, dit is niet juist. Jullie mogen me volgen. Volgen. To follow. Mogen, mij, you, jullie, me, me. Jullie mogen me volgen. The meaning of it, you may follow me in English. Hij blijft altijd tevreden thuis. Hij blijft altijd tevreden thuis. Als ik zeg jou vroeg, hij blijft altijd tevreden thuis. Dat betekent in het Engels, he always stays satisfied at home. Hij blijft altijd, he always stays, tevreden, satisfied, thuis, at home. Hij blijft altijd tevreden thuis. He always stays satisfied at home. Jij zei het tegen mij. Jij zei het tegen mij.
You said me this. You said again, you said me that. Or you said me this. Jij zei. Zij said. Wij zeiden het tegen hen. In Dutch, wij zeiden het tegen hen. In English, we said them this. Or we said to them this. Or we said against them this. Tegen. To. Against. Wij zeiden het tegen hen. We said them this. Zeiden, said. Ik loop om de tafel heen. Learn Dutch with me. Nederlands leren en tevreden. The meaning of ik loop om de tafel heen in English, I am walking around the table. I am walking around the table. Ik loop om de tafel heen. I am walking around the table. Ik loop. I walk. I am walking. Om de tafel heen. Around the table. Zij voelt zich tevreden nu. Zij voelt zich tevreden nu. Dat betekent in het Engels, she feels satisfied now. Zij voelt zich, she feels herself, like that. Zij voelt zich tevreden nu. She feels satisfied now. Hartstikke bedankt voor het kijken en ik ben erg blij en ik ben heel tevreden van jouw kijken. Laten we de planning schreeuwen. Of je kan het zeggen, schreeuwen. Laten we de planning schroeven. Schroeven means to change, to shift. Let's shift the schedule. Laten we, let's we, or let us. Let us shift the schedule. Laten we de planning schroeven. Of schroeven. We moeten de stoelen schroeven. We moeten de stoelen schroeven. We need to move the chairs. We need to move chairs. We moeten de stoelen schroeven. Learn Dutch en T2. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les.